Deze toren is een van de 133 luchtwachttorens die in 1955 over heel Nederland werden gebouwd. In die tijd waren wij namelijk bang voor de bom. Deze raadbouwtorens werden verspreid over heel Nederland gebouwd. De ene nog hoger dan de andere. Deze, in de buurt van het dorpje Rossum in Gelderland, is de op één na laagste, met een hoogte van bijna 8 meter. Maar waarom werden er na de Tweede Wereldoorlog in Nederland allemaal van deze gekke torens gebouwd? Nou, dat heeft alles te maken met de Koude Oorlog. In de beginjaren van de Koude Oorlog was Nederland nogal bang voor Russische bommenwerpers. De bom. Daarom werd in 1950 de KLD opgericht, Korps Luchtwachtdienst. Dat was een groep getrainde vrijwilligers die als taak hadden om vanaf deze torens het onderste gedeelte van het luchtruim in de gaten te houden. Voor vliegtuigen die letterlijk onder de radar vlogen. KLD. Kijken, luisteren en doorgeven. Dat was de taak. De vrijwilligers zelf omschreven het wel eens als kaarten, lullen en drinken. Maar goed, dat deden ze dus vanaf deze torens. En in de jaren 50 ontstond er op deze manier een enorm netwerk van verschillende posten verspreid over het land. Die mochten maximaal 16 kilometer uit elkaar staan. Want de theorie was dat je een vliegtuig van 8 kilometer afstand kon horen. Het liefst werden dit soort uitkijkposten gebouwd op bestaande wat hogere gebouwen. En wanneer dit niet kon, dan werd zo'n toren neergezet. Het liefst ook op een bultje of een verhoging in het land. Deze in de buurt van Rossum staat op een bult bij het hele oude Fort Sint-Andries. Dat ligt hier achter mij. Het was allemaal prefab beton. Vandaar ook de raadbouw, zo heet dat. Hè? Vandaar ook die vakjes erin. Het was gewoon super snel in elkaar gezet op locatie. Zo'n toren konden ze in 3 weken tijd volledig opbouwen. Het was één groot bouwpakket. En sommige torens waren wel tientallen meters hoog. Tien jaar later, in 1968, werd het KLD opgeheven. Vliegtuigen werden te snel en ja, tegen raketten kon je vanaf zo'n toren toch niet echt iets doen. Dus in de jaren daarna werden de meeste torens afgebroken. Op dit moment zijn er nog zo'n 19 over, waarvan er een aantal nog overeind staan en een aantal deels helemaal afgebrokkeld zijn. Waaronder dus deze in Rossum. Deze staat nog trots overeind. Een stille herinnering aan iets wat gelukkig nooit gebeurd is.